Suriname. Luister maar. Lieve Abi, wat mooi dream. Dat lieve waka, iwan kondre. A kondre me Abi wane. Alleen ben de Sranan. Oh, one day, sagondo. Sranan, unos pan, y café. Sranan, sabi spang, puputuan ko naman. Zo, goedemiddag volgers, goedemiddag Sranan. Goedenavond voor de mensen die vanuit het buitenland kijken. Een hele lekkere koude middag vandaag. En ik zei koeroepjes de laatste dagen. Maar goed, we leven in een lekker land. Een lekker land met zoveel bevolkingsgroepen. En dat we nog zo apart worden gehouden door politiek. Ja toch? Want Sranan is een apart soort volk. Wie is foutang? Ulobusrevi. Voor de nieuwkomers nog goedemiddag, goedenavond. Een beetje, ja, als je zo de berichten elke dag krijgt. En je weet, als mens moet je elke dag, vooral als je kinderen hebt en werkt,
Je mag een arts zijn. Je mag een marktverkoper zijn. Je mag een verpleegster zijn. Wisva im sorgu taki ipotanyang apreti tapanyang. En dat is het belangrijkste. En ik heb opgemerkt dat het heel veel niet lukt de laatste tijd. En men vindt het, men weet dat niet. En men gaat gewoon door met alles alsof alles normaal is. Wat mijn gisteravond, vandaag een beetje, ja, van mijn takking, brokken me een soort fasie. Je weet, als je kleine jongen tot een bepaalde leeftijd hebt gehusteld over straat, ik ben aan fiets, ik ben aan kroagin bij hustle. Ineens je kiest een app, dat hey jong, abrede man voor een demoro. Dan krijg je ineens op social media jonge ondernemer, out of the box ondernemer. Dan zie je hoe een ondernemer out of the box hustelt om een beetje beter leven te hebben en niet afhankelijk te zijn van een paar grappenmakers. Ja toch? Van een paar grappenmakers als beleidsadviseurs en als alle soorten geweldige mensen in deze samenleving. Brada be doen hustle, be kala tour, be yama shoot brede van Newara. En dat shock me wel even. Want wij allemaal, eigenlijk is het een hustle-cultuur geworden in Suriname. En als je een paar mensen hebt, want ik moet me voorzichtig met mijn woordenkeus doen. Ja, want toen ouders, zijn spang, nakaboy kiri, en mijn lukusas koto hij doet. Laat het niet zo zijn, omdat dat boy nog een cheap potty boy, een hustle boy, dan liba zijn zo frafraaieren. Mama zijn een rijbewijs, Samiere, parang mapchi money, manomeka deso, takapchi hustle man, sano demoro, en de ouders, aantal de ouders aan het de verantwoord toe, die de ching, en ik had al gewaarschuwd. Mijn eerste live 2023 over 7, nummer 777. En men neemt het als een grap. Maar het is een grap. Unustref eshi ala de seipsa. We shifap ching jeugdige eifeti. En no wamang tapwan tusma. En kontaki tak disnokang. Wanono de wa onderwijzeres of een onderwijzer et tak nanga ding ching dat het ching van de onderwijzeres nanga de onderwijzers. Daarom den het tak moro. Me breed vallen. Ja toch? Met takke altijd. Meneer Kolf zou whip me. Dat het tegen je ouders, dat je ouders treft en whip you. Me breed vallen tak me kisa opvoeding dat die. Ouders. If you know op ai. Isap baka 10, 15 jaar.
We vadon helemaal we bakka. En dat we gi alles maar schuld. En men luku recht en politiek sma. Dat we barna DNA. Ja, er moet een onderzoek komen. En dit soort dingen moeten komen. Maar wanneer met dat soort dingen zegt. En dan moeten we helemaal teruggaan naar 1975. En wat ik ga zeggen is voor mijn eigen verantwoordelijkheid hoor. Na de pakira mijn onderzoek, we discussiëren. Dat we zien dat qua aantal politieke mensen kan desref politieke misleiders. Ze horen volk voor de gek jaren. Wat aantal dingen ze op brokken onderwijs. Want kinderen mogen niet meer leren. Kinderen mogen niet de juiste informatie krijgen. Dat zie je na een aantal jaren. Waar anderen zich wel druk maken. En anderen niet. Dan met dat over de clans. Dat we zien. Dat de doede zijn bewust. En moet dat wat toestaan. Want ze moeten een aantal dingen in greep houden. Om jullie die vechten. Die willen lezen. Ja toch? Voor horu dong. Voor beheer wat aantal sani. Die de schrijven. Naar de familie. Naar de vrouw. Naar de buitenvrouw. Dat moet duidelijk zijn. Dat te we bari na Latour. Flora, Rangu, Tamega, Bronsweg, Guyaba, Duwatra, Achoni, Mungo Albina. Terwijl de kasane me grap. Want we houden van sensatie. Want daarvan houden we toch. Wat zou we zijn? SLM plane. Een plane komt. Oké, de piloot ontdekt wat sani. Een plane komt terug naar Sanderij. Wat sensatie over SLM op social media. Ja, kijk, het is een kapotte vliegtuig. En kijk, ze hebben weer zoveel geld uitgegeven. Oké. Maar daarbij de American Airlines, dat we tapu biggie back. Next initiatief op social media. Dan is het hard wat ik zeg. Want ik heb back gebruikt. Want zo zijn we allemaal. Ja toch? Wat aantal we nu precies zo ude. Dat we wraak naar tapu. De KLM broko jaso. Nou, wat ben je op hem voor? Ja, en KLM is, het is met 2 dagen geworden. Ja. Next initiatief op social media. Wat is dat niet? We zijn meer op sensatie. Ja toch, wanneer dan kun je sensatie, maar maakt hij sensatie? Ja, hij heeft dit gezegd, dat gezegd. No KLM ne chan like we moro. Omdat KLM na enigste bedrijf zou je een go-to gwe na een diamanti na ito ang toestof sa zogenaamd sa mitak o melezig ba? Omdat onze zogenaamde misleiders, ja toch DNA-leden, een delfovereenkomst hebben. Niet een goldovereenkomst, niet een diamantenovereenkomst.
En waar worden die gelden gestort? DNA-leden? Want jullie zijn volksvertegenwoordiger. Meer een volksvertegenwoordiger. Mijn actie UNO. Uw actie aan regering. Pede boni dat hij go. Want ons donlek aantal UNO. Ons donlek wat biggie baksteen dape. Echt dat volk op. Me kom. Uw biggie baksteen UNO. Maar aantal UNO. Trouwens, hij Pieren TV drapen. Toen is serieus. Ja, ze zijn weer bezig met mijn internet hoor mensen. Ja toch? Meneer Bergen bedankt. Hi. Dus, wanneer KLM, ja toch, geen vracht, groente, exporteurs in de war, pakkettendienst in de war, iedereen in de war. Maar niemand maakt zijn mond open van de regering. Zegt KLM, dit nog kan. Want KLM, ama show wat 2000 kilo, 3000 kilo go to. De man is spannen aan UNO. Wat kruimel. Omdat onze misleiders, ze weten niet te onderhandelen. Ze gaan niet terugkijken wat in de overeenkomst staat van al die goudbedrijven hier. Laat ze mij en wie Sranan komen vertellen wat voor overeenkomst erin staat. En die boeven, misleiders van ons, die met creditcard rondlopen van maatschappijen in deze samenleving. Wanneer ze naar het buitenland gaan met creditcards van deze goudbedrijven en belastingadviseurs en een paar ministers. Die gaan wanneer ze naar het buitenland, dan gebruiken ze een paar buitenlanders. En wij Surinamers, onze natie, Umagyang, alleen zien aan watra. Dat wordt gezegd. We moeten pampoen met rijst eten. Ja, we moeten met uitvruchten eten. Dat zeggen onze misleiders. Maar ze lopen met creditcard van grote bedrijven hier. En laten ze komen zeggen, ik praat fake news, ik praat nonsens. Ja toch? Net als minister Bronto. Hij kon vertellen, ja, het kabinet heeft 362 ambtenaren meer. Maar wat meneer Bronto niet vertelt. Je moet ook het volk vertellen. Hoeveel duizenden mensen op contractbasis zijn. Dat heb ik in mijn live gezegd. En gevraagd. Ik heb ook als fake news gebracht toen. Dit is maar zeker jaren money. Dus meneer Bronto, wat u vertelt heb ik al gezegd. Is gewoon de waarheid wat ik heb gezegd. Maar je moet ook vertellen meneer Bronto. Hoeveel mensen jullie in dienst hebben genomen. Je moet ook vertellen. Die wachters die in dienst zijn genomen. Waar ze een huis bouwen. Op kosten van de staat. Una jeje. Dat moet je aan de mensen vertellen. En wanneer je naar DNA gaat. Je bent niet op een politieke podium. Na nazi of zo'n idee. Dus kom geen pappenkast daar vertellen. Je zit niet op een vergadering van Pertjeloer. Of een vergadering van ABOP. Want jullie zien het ook vliegen. Ik heb jullie gevolgd in die keer toch. Jullie zien het vliegen man. Eigenlijk jullie houden het volk gewoon dom.
Alleen om jullie familiedoelen, vriendendoelen en die kleindoelen te bereiken. Dat doen jullie. En dat zijn een paar kapitalisten, want die zijn grondrovers. Die horen daar bij jullie. Ja toch? Want ze moeten blijven roven. De verkiezingen komen op een voor. Mekaar alle de roverning. En dan moeten mensen, dan gaan stemmen kagi ABAP, gaan stemmen kagi Pachaloor, gaan stemmen kagi NPS. Ja, gaan stemmen de baka. Mo aksu nu, mo aksu me kutan ete 5 jaar u stem. Me kushi eindelijk van de geaardheid de, voor de misleiders die zien. Bronto moet ook komen vertellen hoeveel duizenden mensen in het buitenland zijn en die jaren geld hebben gehad op hun rekening. Dat moet meneer Bronto komen vertellen. Minister Bronto, vertel de waarheid een keer. En publiceer al die namen. Anders ga ik wel publiceren een keer. Oh. Ja toch? Vooral wanneer jullie in groepsappen van jullie discussiëren over nonsens van mensen van andere politieke partijen. Ja, ik snap dat ik de want de pakira me ik snap dat wij doen toch? Toch? En plus ook discussiëren wat boezani. Hoe gaan we Suriname verder brengen? We zijn in een rommel. Hoe gaan we uit de put komen? Ook een president die ons elke keer zegt, lig in de tunnel. Maar intussen is benzine omhoog. Intussen is brood verhoogd. Intussen is BTW erbij gekomen. En we worden lekker geneukt. Ja toch? We worden lekker geneukt. Want op die OB, ja toch? Op die OB van 12% wordt er weer 15% of 10% gezet. En niemand controleert. En dan heb je minister van ESS, ik moet niet controleren, de belasting moet doen. Dan is Sapsan moet doen. En belastingdirecteur, waarom moet al die documenten, al die geheime documenten bij jullie in een kluis zijn? Waarom mag de natie Sranan niet weten wat een consultant daar verdient? Wat die grappenmakers die een rommel hebben gemaakt met BTW, DNA, vraag het op. Vraag al die dure contracten op. Wie beschermt wie? Of doen jullie gewoon samen mee met de regering? Dat moeten jullie die natie komen vertellen. En geen pappenkas daar spelen. Die beschermt die, naar mijn mati, naar mijn familie. Dan unom tak met takiera. Unom tak met taki. Una laatste one sa mustaka sanati. Want jullie zijn snel met opsluiten van mensen. Da? Atori sa mo tak dalen. Da? Usroto van trek no? Ube sroto van trek toch? Moluku. Regering. Samatak dadelijk. En hoe share mensen share die video. Takken jullie alle mensen van staatsolie. Takken jullie alle mensen van EBS. Ja? Toch? Dan ga ik jullie bewijzen. Ik ga dit deel laten uittypen. Want het is gewoon onderzoekwerk. Jongen. Zijn eigenlijk twee mappen vol met onderzoek. 3 mappen, sorry. 3 mappen met onderzoek van EBS en staatsolie. Maar je weet, alles wat je naar de PG hier stuurt, je krijgt nooit een antwoord. Men geeft je geen antwoord. Je krijgt de president, je krijgt geen antwoord. Nooit. En weet je wat de president zegt? Vertrouwen
geloofwaardigheid, goed en behoorlijk bestuur, transparantie en nog zoveel machtige woorden en beginselen. Dat heeft de president zelf gezegd, niet ik. Dan wil je me afsluiten. En wat blijkt nu? Alleen maar nep. Alleen maar fake belofte. En dan geven jullie IMF schuld. En IMF zegt, het komt niet goed met Suriname. Want jullie geven geen openheid aan IMF. Want jullie spenderen alsof ergens een hele miljarden aan geld is in de hoek gezet. En het volk mag niet weten. En je weet, eenmaal op de stoel, met cement van Fabi, 50B, helemaal gebetoneerd, is dat amas dongba. En een aantal mensen vinden het goed. Ik zie dat VAP'ers dat ook accepteren. Maar jullie gaan allemaal bekakt overkomen. En je weet, ik heb het aangekondigd, die Pandora-doos zit vol documenten. En we hebben staatsolie nationaal, met nationale pakiras en met internationale pakiras onderzocht. Uno beide. Want de onderzoek gaat door. Panama, Amerika, Trinidad, Italië. En weet je wat ik zo erg vind? Het lijkt alsof staatsolie regeringsbaas is. En ik ga jullie eerlijk zeggen. Nu pas begrijp ik, die puzzels komen heel rustig bij elkaar. Waarom deze president de statuten overnight heeft veranderd. Niet zomaar hoor. Niet zomaar. Overnight. En zijn vrouw moest daar gaan zitten. Superjurist hoor ik. Dat is zogenaamd, ja, de pols in de vinger. Maar volgens mij, een vingerving. Dena papa. Wat a kosja papa deki. Maar regering. U had beloofd. President Santoki. U had beloofd openheid van zaken. En DNA-leden, hoe tek de DNA-leden? Moluku so DNA-lid. Ja toch? Moluku so DNA-lid a dekati. Fuchara kwesti disco. Regering. Het is publiek geheim, hè? Het is Sranan geheim, hè? U had zo beloofd dat u alles openheid van zaken geven. Alles zou transparant zijn. We zijn in 2023. We hebben niets van gemerkt als Sranan. We hebben niets gemerkt als natie. Dat staatsolie ons gewoon staande vanuit de kankantriboom drukt van ons. Gewoon. De staatsoliebedrijf, elitebedrijf, ook Friends and Family, want daar kom je niet zomaar binnen, maar staatsolie. Jullie hele software is een lek.
jullie hele systeem, dat jullie zoveel miljoenen uitgeven. Een ponkie van me komt in jullie systeem. Een ponkie. Jullie weten niet eens met al die fireword en die word dat jullie op jullie systeem zetten. Waardeloos. Weet je waarom? Jullie stelen als ratten daar. Jullie stelen van een natie. A oli. Ano funwara. Ano voor regeres maar. Maar we voerlijk alata. Dat we allemaal klagen vandaag. Ja, mensen zijn niet opgeleid. Dat heb je bombila. Op onderwijs zitten. Een bejaarde. Die niet eens out of the box kan denken naar een nieuw systeem onderwijs. Dan zegt ze ja, 45%, van mij 70% van de kinderen van de natie holy dom. En weet je waarom? Omdat ze niet mogen weten wat er in een aantal bedrijven en bij mensen gebeuren. Ze moeten als straatvegers komen. Ze moeten met een halve diploma komen aan een land die werkt. Of een dame die een beetje eyeshadow zet. Ze kan een beetje praten. Ze kan van alle kanten nemen. Buitenvrouw van een minister of een directeur. Want ze weet geen moer. En dan maakt ze kinderen. Want ze denkt van de kinderen gaan een keertje doctoraal studeren. Dat gaat ook niet lukken. Want jullie worden dom gehouden. Want jullie lezen niet. En dan gaan een aantal cliënten hun hele leven zo door. En alle goed gestudeerden, omdat het moest zijn. Ze hebben geen geloof in onze misleiders. Vertrekken allemaal met een goede baan in New York. Met een goede baan in Sint Maarten. Met een goede baan in Curaçao. Met een goede baan in Nederland. Met een goede baan in België. Of ergens anders. Want alle knappe mensen gaan weg. En ga kijken waar ze werken. Ga kijken. En we worden dom gehouden bewust. We zijn zoveel bestolen door staatsolie en DNA-leden. DNA-leden, oppositiecoalitie. Jullie zitten voor de nazi-data. Brengen jullie staatsolie op de operatietafel. Dat hebben jullie ballen, ja. Dan ga je zien. Er is zoveel geld gestolen. Dat Alapching. Ze hebben geboren. Baka oliebedrijf oppo. Dat heb ik Alapching $100,000. Potet op een rekening dat Chim tot 20 jaar. Dat kan Chim op een studiegeld. Dat lukt om een Chim geboren. Vanaf de 80er jaren. Dat alle de Ching. Obe abikane ome af professor e waka. Some money ufuru. Staatsolie. Zeide, wie Sranan nou mag sabi, om men mag staatsolie verdien. Om men de RVC-leden, naar alle de bedrijf, om men money geven uit. President, u hebt beloofd, transparant, openheid van zaken. Wanneer? Wanneer? Dat had u beloofd aan de natie. Met die mooie woorden van u. Mine bebribdere. Er zijn een aantal feiten en bewijzen. Dat het volk
wie Sranan natie openlijk wordt bestolen. Maar je een idee. Maar voor wat chisa no mojo. Maar binnen matak alasani. Staatsolie en leverolie die een buitenlandse bedrijf 2 tot 3 dollar tot 3,50 dollar. Staatsolie en lever die umma Sranan uno olie die 7 dollar 7,50 dollar. Uno sa aba olie, uno sa aba bedrijf, directeur en onderdirecteur na de chaprahas fufuru mandape na staatsolie. Zij tek om met duizend dollar salaris. Dan mij sera olie gi lanti en lanti kotemi if samen tak jano tro voor 7 dollar. Staat in een staat. Staatsolie in een staat. Dat is het, mensen. En we moesten stemmen. We stemmen tegen NPS. We stemmen tegen ABAP. Want we zitten alleen maar blafverhalen. Kijk wie directeur wordt van EBS. En we worden geneukt door EBS. We worden gewoon geneukt door EBS. Ja. Ik zie dat ze weer allemaal internet bezig zijn aan mensen. Maar ik ga gewoon door. Staatsolie zet de contract van SPCS. Ja toch? Want die contract, niemand kan die contract vinden. Zogenaamd kunnen ze die openbreken vanwege blokkeersregeling. Ja toch? Van financierders. Wie zijn die financierders? Waarom mag het nazi niet weten? Nazi toch? Laat die abe, ano you pa, ano you ma. Na wie Sranan na wie, wo alamala abdape. En ano, mensen van een heer volk. Maar nee, alleen mijn familie mag weten. Ja toch? Uit dat onderzoek bleek. Maar dit zijn voeren toch mensen. Dus. Voor mij. Wat werkcontract dit toe. We kunnen het ook nog niet vinden. Maar we vinden. DNA-leden om actie dessa op. Want mina ba power mina dape. Maar unus don't ja volk dape. We begin actie alle de contract. Want intussen. Wie Sranan. Toch? We 40, 50, 62%. Ja toch? We pay zo diri. Met al die superjuristen. Toch? Alle de superjurist. Ik begreep de first lady en alle de mala. Ga die contracten lezen. Ga jullie allemaal. Want ik heb het niet hoor. Ik heb het niet. Ga jullie die contracten lezen. Jullie allemaal, die superjuristen. En die straatjuristen van mij. Nationaal, internationaal. Zeg ama, nankusi. No man. Die is na kierde mij kira volk. Ze zetten hun eigen familie en vrienden te verrijken. Ja toch? Want staatsolie koopt iedereen om. Maakt niet uit. Heren nou. Die pakiras van me, die juristen, die straatjuristen van me. Regering, we gaan je gratis advies geven. Maar geef openheid van zaken. Ja toch?
Want net zo, Leo Brunswijk mocht nergens gaan. Paspoort gehouden. Ja, dit en dat. Hoe staat het met het onderzoek van EBS? Maar, je komt in Spanje toch? In Spanje. Je komt tegen volgen gewoon. Ja, het is, atak was aan sam naman begrepen maar. Soms is familie die mij Fanta Morgana hoor. Maar goed. Ja, amataki. Ja, het komt nog. Lig in de tunnel, jullie gaan nog meer vinden. Ja, 2023, jullie gaan het beter hebben. Wat? Met pakketten? Met omkoperij? Weet ik niet. Ja, je gaat ze een beetje benzinegeld geven. En waar je weer aan de macht komen. Mensen, stemmen jullie weer VAP hoor. Stemmen jullie weer. En luister naar die dingen van die mannen. Uno arka serieusheid vast aan. Regering. Geef openheid van zaken. Staatsolie. EBS. Al die contracten met Afobaka. En ik heb een verzoek. Toch is staatsolie oil en gas toch? Dat geen staatsolie gas en laat ze Afobaka dam en stroom opwekken voor EBS laten. Want jullie hebben geen visie. Next hebben jullie. En laat me u zeggen. Al die conventions agreement. IDB. IDB. Dus IDB werkt ook mee in die rommel van je. En komende week ga ik naar IDB schrijven. Net wat beschrijf je toch? Waarom mag de natie niet weten over de deal met IDB? Ja. Ja toch? Regering, IDB, SPCS, NV, die getekend is door Eddie Frenkel, publiceren. Want alles is geheim bij jullie. Maar u had beloofd, confidentieel nu, niets mag openbaar gemaakt worden. Foei toch IDB? IDB, jij geeft aan, you are very transparent. IDB are very transparent. Only nonsense IDB. Just put the paper for the nation. We like to know, like we Sranan. We like to know. Let the people of Suriname know about the agreement. Because you are talking about confidential. What is confidential? The people of Suriname had no right to know. Where is the transparency? Regering. Sranan eist openheid van zaken. Want al die criminele organisaties, al die soort bedrijven die geopend zijn in Miami, op alle stukken al, inkoopbedrijven in Italië, in Trinidad en Tobago, in Panama, zelfs in Indonesië waren jullie bezig.
En zo kan ik ook verder gaan hoor. Ik kom op de volgende live van mij. Mensen. Nog meer informatie. Maar laat de regering, volgens mij Bos Morosani. Ja toch? Want dat volk heeft bij Tom zit die stroom nodig. En de regering, je tak je gi staatsolie subsidie. Bigi pay de pay man fi. Pay 130 miljoen. Want if een pot is maar oso tapu. EBS een long tap ding. EBS directie. Ja toch, nou ook krabita anu. O bigi tap ala de sansa lantine pay. Ja toch? If je tap pot is maar oso. Bigi tap ala de ministerie aan pay. Want if lanti pay no een subsidie na gi. Na zogenaamd we doen een subsidie. Na zogenaamd tak EBS na money. En jaren wordt Sranan standig geneukt door jullie allemaal. En jullie allemaal die aan politiek doen. Toch? Jullie moeten niet klagen. Wanneer je ziet dat mensen in de supermarkt stelen. Je moet niet klagen. Wat ik ook niet goedkeur. Die roving. Alle de roof zijn de roof. Je moet lukken sa udu. Nanga sa ukweki. Mine keurde sa dat boom. Maar if we bij een boom social return. Wat boom beleid. Had een ander soort maatschappij. Omdat jullie kwakshalvers hele natie die achter jullie loopt. U hoorde maar gewoon dom. Want uno abu oso in Miami, in Panama, in Corso, in Indonesië. Tasa hit kom, dat we vluchten. Maar alle de mensen investeren ja. Op de bedrijf ja. De man jamf ja. Dat uno-dening. Isap om een bedrijf heeft brokken uno de regering. Dat we op een fake bedrijf, zoals een vervoeren. Want baka 300 tap den baka. Maar alle de importbedrijven. Alle de chichi home industrie. De ma brokok ba. Dat je kotemi licht in de tunnel. Zo'n chocolade marsje kotegi smaak. Alleen maar chocolade marsje, vertellen jullie mensen. En dan zijn jullie bezig met sensatie. Want er komt verkiezing. Maar die kieswet is er nog niet bij. En niemand mag zich druk met die kieswet. 2 kleine dingen moeten ze veranderen, dat is niet ba. Maar nee, de man ora makti en de president van het land moet alles gaan bepalen dadelijk. Dat is die nieuwe kieswet. En niemand praat erover. Het lijkt dat ze afspraken maken in DNA of regeringverband. En heel wat, ook bij Partijloer zijn, ook bij ABAP zijn, ook bij NPS zijn en VAP zijn en NDP zijn, die zich zorgen maken. Maar ja, dat is dan ook in een groepsapp van NDP toch. Alleen maar rommen zetten jullie in die groepsapp. Alleen maar discussie waarover. Geen enkel visie. De enige man die over praat
in de visie, in die groepsapp van de NDP, is Ashwin Adin, Samishi. Hij maakt zich wel druk. Na al die rommel die ze hebben gemaakt, ja. Hij maakt zich wel druk in hij is wijs geworden. Maar tenminste, Amako wijs. Tapa. Ja, oké. Ja, dus als het om Suriname gaat, zijn weinig mensen die echt menen met Suriname. Weinig. Soso fufuru. Soso grapteki. Soso eigen belang. Dat unom klagen. Terwijl wakker in rij en wagi. Takwama hoor gonjuno. Unom klagen er. Unom bari toe. Want ons ref is zoeken. Ga jullie weer stemmen. Ga jullie. Dan ga je zien. Kan je no demoro, kan je mi dete. Misashi. Misashi. Vouwen eindig. Era? Usashi era mensen. Mensen. Ik heb een live gemaakt. Ongeveer 49, 50 minuten. Ik ga dit laten uitwerken. Het is een lijvig. Sanima op het one deel. En dan mogen jullie gaan lezen. Want ik heb opgemerkt dat we ook niet lezen. Daarom vraag ik mezelf af, heeft het zin om dit te zetten? Maar mensen die geïnteresseerd zijn, ik zal mijn Sranan appnummer erop zetten. En dan zal de secretariaat van Sranan jou dit in pdf appen of mailen. Ik ga het nummer erbij zetten later als ik klaar ben. De Sranan nummer. Ik wil iedereen bedanken naar mijn fake verhalen te willen luisteren. Ja, meneer Bronto, ik heb altijd fake verhalen verteld. Regering, ik heb altijd fake verhalen verteld. Ik zal dit laten overtypen morgen. En dan mogen jullie appen mensen. En dan wordt het netjes gestuurd. Zullen jullie zelf zien. En ga jullie lezen. En als de mensen een keertje echt bewust zijn en zeggen, hé, Nankusing, ik wil 2 tot 3 van die pakiras van je. Laat ze het vallen komen uitleggen. Dan mag je appen. Dan gaan we een happy hour houden. Een happy hour. Dan we leggen uitleggen wie ze dan aan. Hoe wij standen door die kankantriboom. Ja toch? Staatsolie. Staat in een staat. Hoe wij standen door die kankantriboom geneukt worden. Als natie, als Sranan. Dat is wat hij gaat. Je zei toch? Dat is voor apptap Sranan nummer. Misschien dat we 50 sma zou arki. Dat ik hier nou kan de satra or happy hour. Want je 3 de. Dat kan actie vragen dat je gewoon live tappen toe. Dat is discussie sa mi oppo. Mi oppo een nationale discussie. Maar voor nou wanneer, dat is dom. Dat is een arki de sang mi godoro. En usa stem NDP. Usa stem ABOP. Ja toch? Usa stem de man baka. U stemt dat sma. Ze een mening aan vallen. Je hebt ze ook bij NDP hoor. Je hebt ze ook bij VAP. Maar ze zijn ook bij Sranan. Verkiezing, wat een verrassing voor jullie. Ja, en minister. No, mi no kara minister niet. Mi apon verzoek. Te was ma knap takang ami. E van mana ABOP of VAP. Maar VAP is het sterk. Uno pota mana oso. Ter beschikking van de minister. Want laatst was mij knap takang ami. Mi jere amade ter beschikking van de minister. Nou een kader. Nou een kader. Mi vind het jammer. Tak upotama na oso. Maar goed. En voor wat meka maar daar Sranan. Dat Sranan. Maar hij blijft VAP'er. Snap je? Want jullie houden niet van mensen die out of the box denken. Net zoals die chamars denken jullie hoor.
Geloof me, jullie zijn echt het chamarse aantal van die top daar hoor. Vind jullie echt zillen dat ik potamana osso. Maar dat is spannend. Mensen, ciao ciao. Goedenavond buitenlanders. Mijn naam is morgen Amerika. Ik heb dus maar daar buiten van mij de lai. En dadelijk ben ik karwan nee naar op begin. Weet je, wat mensen worden jaloers. Maar het gaat niet om jaloezie, I know. Ik probeer iedereen een beetje aandacht te geven. Maar ik wil iedereen bedanken die mijn video ook share. Ik wil iedereen bedanken die tijd heeft en moeite heeft genomen om naar mijn fake news te luisteren. Ik hoop dat we een keertje eruit komen. Maar vergeet niet één ding mensen. Zeer belangrijk. En aan de ouders ook heb ik een boodschap. Luko yup ching. Luko yup ching. Tidawa maf mi gwe. Mi laswan tu familie mi toe. Maar luko yup ching. Want het gaat fout gaan. Ik go fout ba. En aan de jongeren. Ik weet het niet hoor. Maar if you no horu strefi. Uno go lazy stuka. U fire. Ja. Dus mensen. Ko bondru. Ko sorry. Tak una echte wisseranans ma. Ko sorry. Tak una chawan change eindelijk. Want we hebben gezien. Met deze oude bokken. Toch? VAP'ers, jongeren. NDP jongeren. Partijluhur jongeren. NPS jongeren. Ugwe heeft de man aan Arkono. Daarvoor is Sranan. Sranan is een beweging naar een politieke partij. Ja? Naar een politieke partij. Naar een politieke partij. Maar het is voor jullie. Het is niet van Nankusin. En ik weet dat ik heel veel mensen nu bescherm. Ik vraag ze zelf. Ik ga nu bij ze zelf. Want ik denk me voor je naar Latour ter beschikking. Of de Yagides Magwe. Maar wat ik wil zeggen. En vragen. If je sapt dat ik kan tja. Want nieuw Sranan komt. Maak contact met me. Ik ga je beschermen. En je mag NPS'er zijn. Je mag partijloer zijn. Je mag APAP'er zijn. Want ze zijn er bij me al. Je mag NDP'er zijn. Maak contact met me. Alleen jullie die out of the box denken. En tjawan change kom. U kan met contacten met me. Want met deze gasten. Ja. Een aantal van ze. En nou lukt naar de. Echt niet. Mensen, ciao ciao. Nogmaals, goedenavond, goedemiddag. En ik zou vragen, regering, u hebt uw kans gehad. U hebt Suriname niet kunnen redden, president. Met al die frafra en die vertoning. En dan mag je de hele dag met helikopter vliegen. Maar geniet. Geniet van de natiegelden. Eet uw natiegelden. Ik hoop dat ik lang in leven mag blijven. Om te zien hoe we gaan eindigen. Ciao, ciao.